Martijn, je hebt pas een heel succesvol scenario geschreven voor Hotel Sinestra. Ja. Maar laten we het eerst even hebben over je jeugd in Baarn. Ja. Nou, hoe was dat? Nou ja, ik heb wel een hele goede jeugd gehad. Ik ben op mijn derde, dus eigenlijk mijn hele mijn bewuste jeugd heeft zich alleen maar in Baarn afgespeeld. Ik ben geboren in Leiden, maar op mijn derde naar Baarn gekomen. Even heel even op de Floreslaan gewoond, geloof ik. Maar daar heb ik mijn allereerste herinneringen. Maar mijn echte jeugd heeft zich aan de Molenweg in Baarn afgespeeld. En ja, ik heb daar hele goede herinneringen aan. Het is een... ik vind het wel... Het is een, natuurlijk... Dat zie je ook beter als je er weer terugkomt. Want als kind... Ja, je bent gewend aan waar je opgroeit. Dus je ziet het niet. Maar het is natuurlijk een prachtige, groene... lommerrijk dorp. En ik vond het ook wel, zeg maar, groot genoeg om er toch leuke dingen te kunnen beleven. Dus het heeft niet een soort van de benauwdheid van echt een dorp. Ja. Maar ook wel, ja, ook toch wel erg veilig. Het voelt allemaal heel vertrouwd. Dus het is een soort, het is een dorp. Met stadse kwaliteiten, maar, bijna. Ja. Maar nee, dus als je voor de sportvereniging kon je uitkiezen. Ja. Ik heb toch ook wel een goede tijd gehad in de Karsenboom, de kroeg. Ja. Wat later ging je dan af en toe ook wel op de Brommer naar Hilversum of Beeldhoven. Maar in principe was het hier allemaal wel te halen. Ja, en je toneel, want je hebt op Baarns Lyceum gezeten, geloof ik. Ja. En deed je daar ook al aan toneel? Ja, nou, in de lagere klassen nog niet echt. Daar had ik wel al de taal ontdekte ik misschien wel eerder dan het toneel. Maar op een gegeven moment... Zoals in de schoolkrant schreef je. Ja, dus ik heb wel van jongs af aan altijd gehad dat als ik iets mocht schrijven, een gedicht of een opstel. Ik was sowieso ongeveer de enige in de klas die dat leuk vond als een opstel moest schrijven. En dat werd ook altijd wel erkend als... Die werden altijd wel uitgelicht of zo. Ja. Die mocht ik dan toch vaak voor de klas voordragen of die werden in de schoolkrant afgedrukt. En dat was... op de middelbare school was Nederlands toch ook wel mijn leukste vak. Maar in de ik denk dat het een belangrijk moment is geweest dat je de werkweek had in 5 VWO. Vijfde meestal, ja. En dan moest je een top 3 invullen van wat je wilde gaan doen. En ik wilde eigenlijk wel naar Spanje, naar Barcelona, geloof ik. Maar dat was het verst weg, dus dat wilde ik. Maar dan mocht je eigenlijk alleen heen als je Spaans deed, dus dat had ik niet. En dan had ik, geloof ik, als 2 Loire, want dat was ver. En op 3 had ik werkweek theater. Mm. En ja, meneer Borst en Bus, die dat een beetje bestierde, die... moeten toch, want eigenlijk wil je natuurlijk niet iemand die dat op zijn derde beste keus heeft ingevuld, wil je natuurlijk eigenlijk niet bij zo'n groep hebben. Maar zij dachten waarschijnlijk toch van nou, laten we die Martijn toch maar eruit pikken. En toen tijdens die werkweek theater, heb ik me kennelijk van mijn beste kant laten zien. Want toen daarna was er het Lustrum stuk, grote Escher, een stuk over Escher. En daar hebben ze me toen voor de hoofdrol voor gevraagd. En toen dacht ik misschien wel van, misschien dat toen een beetje zo het gevoel kwam van, goh nou... Als ze hier dan zo enthousiast over zijn, misschien moet ik er dan toch maar wat mee doen. En ik had daarvoor ook wel... Het Baarns Lyceum waar ik op zat is wel een school waar je... Het is enerzijds best wel een soort van, een traditionele school. Mm-hmm. Maar omdat het bij die 5 oudste lycea van Nederland had je altijd die intellectuale. Ja. En daar had je dan ook wel allerlei... daar deed ik met de artistieke intellectuale deed ik altijd wel mee. Ja. Maar mijn breakthrough was denk ik wel een beetje zo rondom die werkweek en dat Lustrumstuk. En je moeder kent natuurlijk ook veel mensen uit Baarn. Ik denk dat ze die ook wel geïnspireerd heeft. Want zeker. Die schrijft ook moeder, ontzettend leuke stukjes. Mijn moeder heeft me ook wel, want mensen vragen dat natuurlijk wel eens als je zo'n kunstopleiding doet. Dan zeggen ze, wat vonden je ouders dat dan wel goed? En dan zeg ik altijd, nou mijn ouders hebben dat eerst eerder gestimuleerd dan tegengewerkt. Het is volgens mij zelf zo, als ik hem goed herinner, dat mijn moeder... Want ik had me ook, geloof ik, ingeschreven voor rechten in Leiden. Maar mijn moeder heeft echt met die intekenformulieren van de Kleinkunstacademie van, wil je dit niet ook proberen? En toen ben ik auditie gaan doen en toen werd ik aangenomen.
Ja, ja, en toen is dat zo, ja, is mijn leven een beetje die kant op gerold. Ja, en aanvankelijk ben je ook cabaret gaan doen, geloof ik. Ja, dus ik heb de Kleinkunstacademie gedaan. Ja. Dus dat is een opleiding die uitvoerend opleidt. Dus ik ben opgeleid als acteur. Het heet dan Bachelor of Theater, theateracteur. En dat heb ik ook allemaal gedaan. En ik heb inderdaad 3 solo cabaretvoorstellingen gemaakt. Ook dat ging allemaal best goed. Alleen ik had toch wel erg veel last van zenuwen. Dus mijn laatste solo voorstelling, die heb ik denk ik wel 100 keer gespeeld. Ja. En dan merkte ik dat ik de 98ste of de 99ste keer als ik in de auto stapte, eigenlijk toch altijd weer gewoon dacht van, oh, ik wou dat het 11 uur is, want dan is het weer achter de rug. En toen op een gegeven moment dacht ik van, ja. Soms zeggen mensen wel eens, dat heeft iedereen die op het toneel staat. Ja. Maar ik had voor mezelf toch dat ik dacht van, nou, ik geloof niet dat ik wil dat ik mijn hele werkzame leven zo voel. Terwijl je heel succesvol was. Het ging goed, ja. Er zat wel gewoon groei in. Dus ik ging wel van de kleinere zalen naar de middenzalen. Ik mocht op een gegeven moment in de kleine komedie spelen. In Diligentia. Dus het werd best wel, het ging goed. Het werd erkend. Maar ik voelde mezelf gewoon toch niet echt gelukkig met dat leven. Dus toen ben en ik dan. Scenario's gaan schrijven. Ja, nou dat ging. Ik schreef wel. Ik deed het al samen. Dus ik schreef al voor het Klokhuis en voor wat andere programma's, terwijl ik ook mijn theaterwerk deed. En op een gegeven moment dacht ik van, nou weet je wat, ik hou er eens mee op. Kijk ik of ik het mis. En dan kan ik met de tijd die vrijkomt nog meer schrijfwerk gaan aannemen. En zo is het eigenlijk ook gegaan. Dus nu ben ik eigenlijk voor 85% van mijn tijd schrijver en 15% speel ik nog. Want ik vind het voor de afwisseling wel heel leuk. Ja, en waar speel je nu in? Ja, af en toe rolletjes in series of films. Ja. Dus ik probeer ook altijd wel iets te doen in mijn eigen films. Maar ik heb laatst ook wel een rol weer in een film gespeeld waar ik als maker verder niks mee te maken heb. Dus dat vind ik nog steeds wel leuk om te doen. Maar ja, in effectieve tijd is het maar een klein gedeelte nog van mijn werkzaam. Ja. En ik las dat je ook in het Sinterklaasjournaal hebt meegewerkt. Ja, daar schrijf je ook het scenario ook voor. Ja, dus ik doe heel veel jeugd. Ja. Dus, en wat trek je daar dan in aan? Nou, ik denk dat het bij... Ik hou wel van het wat lichtere genre, dus ik hou van comedy. Ik zal niet heel snel een soort van ironieloos drama schrijven of een thriller waarin niks te lachen valt of zo. Dat is niet helemaal mijn genre, dus ik hou van de lichtere toets. En daar is bij jeugd gewoon veel ruimte voor. Meer dan bij volwassenen. Dus ik denk dat het daar een beetje mee te maken heeft. En het werkt ook zo dat als je eenmaal in één hoek werkt, dat je ook vaak in diezelfde hoek wordt doorgevraagd. Ik doe nu ook wel projecten voor volwassenen hoor, maar het leeuwendeel is jeugd. En, met heel veel plezier hoor, ik vind het geweldig. Ja, dat kan ik me voorstellen. Dus ik weet niet, dat gaat me kennelijk goed af. Ja, ja. En dan nu Hotel Sinestra. Ja. Dat is helemaal een kaskraker. Ja, hij heeft het heel goed gedaan. Ja. Dus iedereen is er heel erg blij mee. We gaan de 200.000 bezoekers halen deze dagen. Ja, en kan je een beetje kort vertellen waar dat over gaat? Hotel Sinestra is een film over een meisje wat in een beetje een geheimzinnig wintersporthotel aankomt en daar ruzie krijgt met haar ouders. Ze vindt dat ze er veel te veel betuttelen. En in dat hotel loopt ze een beetje tegen een geheimzinnig jongetje aan die haar meeneemt naar een wensbron. En zegt, hier, je mag 1 wens doen. En als je, wie weet komt die uit. En dan wenst ze alle volwassenen weg. En de volgende ochtend zijn ze allemaal verdwenen. En dan moet natuurlijk, dan blijkt het leven zonder grote mensen toch ook wel zijn uitdagingen te hebben. En dan moet met een groep vrienden die ze heeft, moet ze natuurlijk die vloek weer omzien te draaien. Ja. En het is een spannende, grappige avonturenfilm voor het hele gezin eigenlijk. En het is met een kerstgevoel zit er zeker in. Ja. Ja. En jullie hebben in Zwitserland opgenomen? Ja, dus het is in een heel groot bestaand hotel. Wat ook echt de vallei waar dat hotel dat in ligt. Dat Hotel Sinestra heet Sinestra. Daar is het opgenomen. En dat hotel, dat hadden we al vrij snel op de korrel. Omdat de producent van de film, die kwam altijd in dat hotel
in zijn jeugd. En heeft daar toen hij na zijn middelbare school ook een jaar lang in de keuken gewerkt. En toen ze daar bij dat hotel hoorden dat hij in de film zat, toen hebben ze tegen hem gezegd, joh, als je ooit een film wil draaien, kom maar bij ons, ja, wij zetten de deuren voor je open. Dus dat heeft hij altijd in zijn achterhoofd gehouden. En toen kwamen we met dit idee, een spannende film in een hotel. En toen, toen was het hotel, was de locatie natuurlijk bepaald. Ja, ja, geweldig. Ja. Ja. En hij wordt ook in Zwitserland vertoond? Zeker, hij is ook in Zwitserland vertoond. En daar heeft hij het erg goed gedaan. Boven verwachting goed. Ik geloof dat hij daar iets van 40.000 of 50.000 bezoekers heeft gehad, wat voor zo'n klein land en dan ook nog voor een niet-Zwitserse taal, dus een gedubte eigenlijk met een, ze hebben hem dan in Schweizerdeutsch overgesproken, is dat boven alle verwachting. Ja. Dus, en hij heeft het in Nederland dus ook goed gedaan, dus ik denk dat er een goede kans is dat hij de komende winter in nog wel meer landen een bioscooprelease gaat krijgen, dus dat is wel erg leuk. Ja, en ben je ook bij de Zwitserse première geweest? Nee. Oh. Nee. Nee. Ik geloof ook dat ze dat klein hebben gehouden, maar ik heb, nee, daar weet ik niets van. Nee. Maar nou, fantastisch. En ben je alweer met een volgend project bezig? Zeker. Er komt deze zomer gaan ze een nieuwe jeugdserie draaien voor de VPRO, die ik heb geschreven met een man, moet ik zeggen, waar ik veel mee samenwerk. Luc van Bemmelen. Dat is een serie over een jongetje wat op de begraafplaats van zijn opa terechtkomt en daar ontdekte dat hij met geesten kan praten. En die geesten vragen hem om een soort laatste onverrichte zaken die ze nog in hun leven hebben, die vragen ze om dat aan dat jongetje om dat voor hen op te lossen. Een achtdelige serie. Dus die zijn we nu aan het herschrijven. En verder ben ik met allerlei plannen bezig, maar die zijn nog zo prematuur dat ik daar nog niet al te veel over kan vertellen. Maar er zit een hoop in de pijpleiding. Nou, we gaan er graag allemaal naar kijken. En daar zijn we trots op deze oude Baarnaar natuurlijk. Nou ja, leuk. Ja. Wat ik al zei, ik vind ik hou nog steeds erg van Baren, dus ik vind het leuk om mijn verhaal hier te doen.